De start in Balzert. Het is mooi waar en de Private Energy Solar is er. Maar de vraag is, docht de motor het? Hij draaide van de molen en we zullen zien dat het toen de belasting nog ik doet, maar het lijkt het goed. Oh, dus hier is eigenlijk net zo'n hele grote vertrouwen erin dat kleer komt zo. Nee, nou een telefoontje is er morgen van leven het zwier en die moet niks meer voor ons betekenen. Nou, wie kon wel zoiets en dat een wonder dat we dat bedrijf daar in Noord-Schouwen frame op hebben. En ja, dat die jongens, dat juist de jongen al worden trokken op bingo, en dat het tot Safir lukt is, nou dat heb ik echt net verwachten. Hoe liep het dit? Hoe gaat het? We hoorden nog wel een kleine ongerustheid in de aandrijving. Maar op zich gaan we nu even kijken als het echt goed werkt. We moeten even de waardes uitlezen. En dan kunnen we misschien wel gewoon starten. Go, good luck. Hij gaat van start voor de route van Balzert naar Frencher, maar een tussenstop in Haas. De koprinners binnen Arem al passeert als de Private Energy onkomt. Het ziet er net al te best uit. In Kimswert zit in een groep maar de A-klassers, het zinnenteam van Liandon en de Zwitserse equipe. De andere topklassers winnen al bij naar verder. En dan de finish in Haas. De zinnetappe komt als tweede oor in de A-klasse. De koprenner in die klasse, de ROC Friese Poort uit Snits, die is er dan al. En er wordt wel klap, maar hij is absoluut net uit te schroeven. Het mogelijke goed nog net hebben, dus hij gewoon terugdoen, gewoon een boel net steken maatje en uitvaart. En goed, jongetje in de mooie snelheid maar te toeren, maar ik weet gewoon, ik zie op alle getallen dat we hier 30 in kunnen, 32. Ja, dan ben je net met aan het strijden, zet je het woeden. De etappe is ik live te volgen op internet. En in Frencher is het van een beetje wedde Gourings Energy die het wint. Joop Steeman die liep het makkelijk op wijs naar het kampioenschap in de topklasse. Zij ik het team van de ROC Friese Poort van Snits die het voorop lezen in de A-klasse. Als we dit een beetje terugzetten, deze lijn, dan helpen we dat misschien wel. Maar ja, dat krijg ik gezien, een plastic puur of iets dat kan die samen hoeren of jelle hoeren van een klassement houden, ik had die. Ja, en het is al je krap volgens mij, want de rest van de man dat ik goed dient. Dus ja, we leven voor, het kan saffer echt weer. Hier dan de piloot van de TU Delft. Hij mist haast de finish. Ze hier onderwijs wat vertraging en komen als treden oer de streek. Check voor de complete uitslag op de site van de Solar Challenge. Ik ga er even een rubber bij start en finish komen, want er ligt er komt een kruiser vanaf de andere kant. Even een rubber naar start en finish. Go! Ja, Christel, goedemorgen. Had jij mij gebeld of had ik jou gebeld? Oké, dan geef ik je toch een update. Ze wilden wel starten, want anders kregen ze een did not start, 23 uur aan de broek. En nu gaan ze iets anders doen. Ik pak een andere lijn. Hoi. Met Albert.
Als projectdirecteur ben ik natuurlijk uiteindelijk eindverantwoordelijk voor de hele race. En in de omring ben we 2 jaar mee bezig. En in die 2 jaar bouwen we een totale organisatie. Ben ik op zoek naar yield, ben ik op zoek naar vergunningen. Probeer ik alle mensen die erbij belutsen binnen om gemotiveerd te krijgen de goede kant op te gaan. Maar dat is net zo moeilijk, want het is een heel mooi spultje. En alles wat regelen. En eigenlijk is mijn taak als projectdirecteur organisatorisch clear op het moment dat het startschot valt. En daarna probeer ik sponsoren te moordjen, mensen van de gemeente, mensen van de provincies om daar gesprekken mee te hebben. En ik ben ook alweer bezig met de race van 2014. Als je het snel onjoen dat ze te volle pin in de regie is, dat ICA's en ze konden eigenlijk niet meer rennen. Dus het is onverstandig om hier te houden. Dus vooral als wedstrijdleider had ik van een roen om. Hoe is het maar de sliep? Nou, het is een mooie intensieve week. Ik probeer hier toch nachts wel te sliepen, maar vandaag doe ik wat minder. Ik heb een Braziliaan aan de telefoon, die wist een val, die hebben we nog naar het ziekenhuis proberen te brengen. Dat wist hij onderzocht. Moesten we weer om, ben ik toch van 4 tot 4 bezig geweest met een Braziliaan. Maar het is weer slagen. Maar hoe lang sleept het dan? 4 uur nachts, hoop ik te hellen. Ja. Joris, is er wat aan de hand? Volgens mij is alles goed. Volgens mij is alles goed. Nou, de T83 die 5 weer zei het marginaal. De motor wordt toch erg heet, dus ze zetten hem net op de vleugels. En met die snelheid varen ze door. Dus ze zeggen na 18, 19, 20 km/h. Gaat die halen. Dat is het, Ik zag daar net op de helling ook nog een boot waar ze mee bezig zijn. Weet je daar iets van? Nog niet, maar ik weet wel dat de A13 van de MAL dat hij een besturingsprobleem heeft. Die ligt stil, maar helemaal terug. Nou, dan mag je even toeteren, hè? Gewoon een tijd toeteren, hè? Keurig, well done. Wij zijn hier als squallen van Lietger Drachten met de ontwikkeling van gadgets. De leerlingen zijn bezig geweest om bij zonne-energie interessante dingen te ontwikkelen. Die het meest wat nieuwsgierig maken in zonne-energie. En ik vind dat het aardig gelukt is. We hebben een aantal hele mooie voorbeelden van spultjes die erbij maken. Dus dat is heel goed slagen. En jij bent ook wel gek op zonne-energie zetten, hè? Ja, ik ben al jaren gek op energie, zonne-energie met name. En dat jouw mooie verkoeling als het zimmers wat warm is. Dit is het bespaarvarken. En nou ja, het bespaart geld omdat je zonne-energie gebruikt, dus geen batterijen of zo hoeft te kopen. En het spaart geld omdat het een spaarvarken is. Dus... Maar waarom heb je energie nodig bij een spaarvarken? Nou, om het staartje te laten draaien. En FMF staat erop? Ja, dat is van de Friese Milieufederatie. En daarvoor hebben we deze gadget dus dan gemaakt. Okay. Ben je van die milieubewuste types? Dat weet ik niet. Ik weet het niet. Alleen nog als het mat verskwallen. Ja. Wij hebben een boot op zonne-energie. En dan moet je gewoon die knop omzetten. En dan gaat hij varen. Oké. En doet hij het ook? De motor die gaat wel rond. Maar als je hem in het water zet, dan komt al het water achter in de boot. En dan gaat hij een beetje zinken. En dan ligt hij onder in het water. En dat moet niet. En mag je het nog presenteren bij de jury? Ja, dat moet nog. Dus als je dat net hoeft te vertellen? Ja, als het een beetje lukt wel, ja. En dan de winnaar, dat is het team wat ons eigenlijk het meeste indruk op ons maakt. Het team van Marcus, Corné en Daan. Hoe kon het nou misgaan? Ja, hoe kon het? Nou, volgens mij ging het niet mis hoor. Maar ja, allemaal hele leuke ideeën. Ja, ik gun het ze van harte hoor.